Ik denk dat als je een opa bent, je heel veel ervaring in romantiek hebt. Dus we gaan nu luisteren naar opa Esbeel. Ja, dankjewel. Toen ik gevraagd werd van wil jij iets doen met romantiek, toen dacht ik bij mezelf van jongens, een ijsbeer ziet er misschien wel knuffelbaar uit, maar het is toch echt een heel gevaarlijk en ja, een dier wat je eigenlijk geen ruimte moet geven, want anders dan grijpt hij je. Ik moest een invulling geven, want romantisch ben ik niet. En in één keer dacht ik van, weet je wat? Ik heb iets. En ik begin met inval. Wij zijn zo bang voor grote woorden, dat wij met smaak ons hart vermoorden en liever dan ronduit te wenen in complicaties gaan verstenen. Maar wordt ons hoofd en hart toch ziek van schaamteloze romantiek, zo groot lijkt dan waaraan men lijdt, zo droevig van eenvoudigheid. Inderdaad, dit zijn geen woorden die ik zelf heb geschreven. Dat klopt. Dit zijn woorden van Clara Egging, de partner van J.C. Bloem. Ja, en bloem en romantiek, dat hoort toch bij elkaar. Vandaar dat ik doorga met mijn eigen woorden. Zeg het met bloemen. Als iedere verandering reflecteert in het vervolg, verandert er daadwerkelijk iets. Kom tot bloei. Kijk naar de toekomst. Ieder steentje dat bijdraagt aan het geheel is een eenheid. Zoals ook de blaadjes van de bloem en de stengel bijeen horen. Help. Steek de helpende hand toe. Hulp. Aanvaard die. Na verdorring, zodat haar schoonheid haar tweede kans krijgt. Is dat romantisch? Ik heb geen idee. Maar wat is nou eigenlijk romantisch? De werkelijkheid. Als jij het koud hebt, sla ik de deken om jou heen. Draai de verwarming minimaal op 5 en verwarm jou met mijn naakte lijf. Als jij vermoeid bent na een dag van werken, draag ik jou op handen. Zet jouw lievelingsthee en laat jou dromen van warme witte stranden. De werkelijkheid. De bloemen in de vaas staan zonder water omdat ik dat vergeet. En ook de rest is onzichtbaar, weggeveegd onder het kleed. Ik wil eindigen met een heel klein stukje. En ik zal de titel nog eventjes in het ongewisse laten. Het is niet verplicht. Nog een gedicht waarvoor ik zwicht. Edoch een simpel gebaar. Alleen voor haar. Ik wil graag Montana Hoogboom uitnodigen op het podium, want dat is de volgende. En waarom? Die knieval was niet voor haar, maar voor de harde schilderijen die ze maakte, de harde kleuren van schilderijen die ze maakt, die ik onlangs zag in Rotterdam Poetry in de Kaai. En ik ben eigenlijk heel erg benieuwd naar haar poëtische, zachte woorden vandaag. Nou, dankjewel. Super lief, dankjewel. Ik weet niet of ik met zachte woorden ga komen met de thema. Oh,